Koffie. Nou, ik krijg zelf al een aantal jaren een kerstpakket. En ik weet dat het een leuk gevoel is om een kerstpakket te krijgen en het open natuurlijk. Ik weet ook dat dat voor niet iedereen gegeven is, dus ik wilde dat gevoel delen. En zo ben ik begonnen om één pakketje te delen, twee. En nu zitten we steeds over de 20 pakketten. Ik heb een Facebookpagina en daar kunnen mensen zichzelf aanmelden of voor een ander. Nou, ik heb een beetje reuring, ik maak wat foto's en ik zeg ik ben mee bezig. Dus heb je belangstelling, geef het alvast aan. Ik ben in oktober begonnen al. Ja, zo gaat het een beetje lopen en zo wordt de belangstelling groter. Ja. Heb je nog meer nodig? Ja, er is altijd wat nodig nog. Houdbare producten vooral, die hebben we echt nodig. Verzorgingsproducten kunnen. Echt een beetje kerstpakketwaardige producten zoeken we nog. Ja. Je zoekt dus niet echt een voedselbankachtig pakket? Nee, we weten allemaal dat de boodschappen nu heel duur zijn, dus die zijn zeker welkom. Maar cadeautjes, verzorgingsproducten, noem maar op, dat kunnen we ook echt goed gebruiken. Ja. Als je bij de deur staat en ze krijgen een pakket, zie je toch een beetje een wauw-effect op mensen hun gezicht en een glimlach. Glimlach is wel heel veel waard. En zelfs mensen die ik vorig jaar heb bezocht, die zijn nog steeds dankbaar. En die groeten nog steeds, zwaaien nog steeds of zeggen leuke actie doe je dit jaar weer. Dus daar doe je het voor. Zo, nou dat was één. Nou.